je daarover begint, over het OLS. Ik hoop nog altijd dat het Akkermansgilde uit Venlo, dat die echt eens een keer meedoen om Nou, wij zijn daar best wel mee bezig. Alleen, ja, wij zijn nu blij. Vorig jaar hebben we natuurlijk al geschoten, maar nu zijn we echt blij als we mogen terugkomen om te kavelen. Want dan is er voor ons, in al die jaren, is er alweer een vooruitgang geboekt met de jeugd. Hè? En dan spreek ik over jeugd vanaf 16 jaar. Ja, zo jeugdig hebben we ze nog niet. Maar de 20-jarigen. En daar zijn we dus druk mee bezig om die toch wel zover te krijgen dat ze zeggen van wij gaan toch dat team opzetten. Maar die jeugd wil zelf altijd een wat oudere erbij. En meestal ben ik de Piso. Ik vind het niet erg. Kan hij een beetje schieten? Ja? Ja, ik was vorig jaar kampioen hier. Kijk. Dus ik was in het begin bang, want die bril heb ik nog niet zo lang. En dat ik dacht van nou, met die bril op dan wordt het wel moeilijk, maar dat viel toch wel mee. Staat je ook goed? Ja, dankjewel. Een best een snelle plangen, of niet? Hey, jij bent dus ook een akkerman inmiddels. Want hoe oud moet je zijn om erbij te mogen? Nou, we hebben een meisje, dat is botjesdrager. En die is nu 7, 6, 7. Maar dat is echt de botjesdrager. En die mogen dus ook al luchtbuk schieten. En dan kan je dus op Bondsvee met de wedstrijden meedoen. Hij is een keer eerste geworden, hij is een keer tweede geworden, een keer derde geworden. Maar met 16 jaar mogen ze pas onder het grote geweer. Oké. Dus, ja, dat is nog even wachten. Vind je wel leuk schieten? Ja? Ja, en je maakt muziek, hè? Ja. Trommelen. Ja. Jij bent commandant. Ik ben commandant. Maar is dat een gangbare combinatie, dat de commandant ook buksmeester is? Ja, we hebben 5 man die de buksmeestercursus hebben gedaan. En die dus ook het wapenvergunning hebben. En als ik dan de commandant ben, dan hou ik me meestal, of als ik in de A-team zit, dat ik moet schieten, hou ik me meestal afzijdig, laat ik de anderen het doen. En ja, dat lukt prima. Ik kan me nog herinneren uit een grijs verleden, dat ik heb hier ooit ook geschoten. Maar dat was met een pistoolmitrailleur. Want we gingen met... schieten die hier nog? Nee. Want van de kazerne uit in Blerik gingen we dan hier schieten. En daardoor is hier ook geen schieten meer. Nee. Maar als wij dus in het open lucht gaan schieten, dan moeten we dus overal rode vlaggen rond het veld neerzetten. Dat de mensen weten van, hé, er wordt open lucht geschoten. En dan komen ze dus achter die zandberg, komen de kogels terecht. Die bomen zijn zo neergezet dat in dat gebied komen dan de kogels terecht. Dus daar kun je beter niet met je hondje gaan wandelen dan? Nee, dan mag je daar ook niet lopen. En die komen dus 30 centimeter in de grond. Echt waar? Die gaan met 600 km per uur gaan ze de loop uit. En die knallen dat blokje eraf. En dan gaat die door. En dan komt hij daar terecht. Maar dan gaan die met 30 centimeter. En dan gaan jullie met een metaaldetector. En nog een oud schopje van militaire dienst die je zo om kan vouwen. Staan we te hakken. Want je moet dus 85% terugvinden van de gemeente. Ja, dat weet ik. Die regels zijn er. Ja. Je moet je eigen rotzooi opruimen. Nou, en dan gaat... we hadden toen een oudere lid. En die deed dat. Totdat hij een keer niet terugkwam. En toen zijn we gaan zoeken en toen was hij niet goed geworden. Dus toen hebben we gezegd, dat doen we niet meer. En nou is er zijn altijd wel leden die zeggen van... joh, ik heb die dag even niks te doen, ik ga het zoeken. Maar ja, de laatste jaren wordt alles hier opgevangen. Ja. En dan hangen we hier emmers onder. Dus dat gaat... Hier worden de blokjes, de latten met blokjes. Nou, dit is een carousel, die kunnen we dus draaien. Dus er komen hier 4 latten te staan.
En dan wordt hier vandaan, daar vandaan geschoten. Hier het blokje eraf, dat kaatst hier. Die plaat gaat weg, want er zit dus volle carbonaat zit erachter. Dat is 15 mm plaat. Daar komt die kogel tegenaan. Dan gaat hij daarboven in een goot. En dan via die goot gaat hij hier naar beneden. In de emmer. En dan kunnen we de emmer weghalen en we hebben dit lood. Wie bouwt zoiets? Daar zijn speciale bedrijven Echt voor. waar? Ja. Goh. Ja. En dit is een van de weinigen die zo gebouwd is. Want normaal gesproken, Tegelen, Belveld, die hebben dus niet een carousel, maar die hebben gewoon 5 latten naast elkaar staan. En die hebben dan wel een plaat, maar die latten die lengte 1,50 zo'n beetje. Ja. Er zitten 18 blokjes op aan weerskanten. Dus ze hebben 5 keer 36 blokjes die ze weg kunnen schieten. Ja. Dus dan kun je toch wel redelijk wat wegknallen. Hey, en die carousel die kun je... Daar hebben we dus, hierachter hebben we dus een kast met elektra. En dan kun je... En dan gaat er een kabel naar de schietboom toe. En dan kun je daarop... En dan drukken we op een knopje en dan draait hij. En dat is dus per lat zitten dus 72 blokjes op. Dus 4 keer 18 zit erop. Okay. Dus zowel zo als zo. Maar dan kun je even schieten voordat de boel weer naar beneden moet. Ja. En dat is het voordeel, want je hebt natuurlijk 2 kasten. Dus dat is 8 latten die je hebt. Waar dus dubbele blokken op zitten. Ik zei al, dit is een bijzondere plek voor mij. Ja. Hè? Want ik lag hier ooit op mijn buik met een Uzi te schieten. Ja, ja. Op afstand, maar raak je met zo'n ding natuurlijk niks. Hè? Dus dat was heel deprimerend. Maar ik ben toch benieuwd naar het Akkermans-Gilde in de komende jaren dan. Want jullie gaan het serieus aanpakken. Is de vereniging gezond? Ja. Ja. We hebben pas weer 4 nieuwe leden erbij. Dus we zitten nu op 38 leden. En we hopen. Wat ook nog een punt is. Ja? We hebben sinds 1 januari vorig jaar, hebben we dus bij de ledenvergadering, hebben we dus afgesproken dat er ook dames lid mogen worden. Bij de Akkermansgilde. Ja. En dat was een hele strijd, want de oudere akkermannen die wilden dat natuurlijk niet zo graag. Maar we hebben toch wel een meerderheid gevonden die zei van toch wel. Hoe sta jij daarin? Ik vind prima. Ja? Ja. Als ik kijk bij de andere verenigingen waar ook dames lid zijn en zelfs in de winnende teams bij het OS zitten dames. Ja. Je moet de dames niet uitvlakken. Nee. Ik heb altijd de dames en heren zijn gelijk. Dat is een kogel. Ja, dat is dus een afgeschoten kogel. Die is dus tegen dat bord aangekomen. Maar naast het emmertje gevallen waarschijnlijk. En ja, dat gebeurt. Een enkele keer gebeurt dat wel eens. En dan komt hij er zo uit. Hé, maar jij gaat die dus weer omsmelten waarschijnlijk? Die worden, wij brengen het weg. Ja? En dan krijgen we geld voor. En dan kopen wij weer nieuw lood voor. En dan gaan we dat smelten weer. En dan maken we er weer een kogel van. Oké. Want je kunt die niet... Hier zit vuil in. Hier zit vet in. Want die kogels, voordat ze in de huls gedrukt worden, wordt daar vaseline-vet op gedaan. En dan, dat is om makkelijker door de loop heen te gaan. Maar dat blijft hierin zitten. Dus eigenlijk is het omsmelten van je eigen kogels is niet... Kan wel, maar dan moet je echt vel eraf gaan scheppen. En wij hebben zoiets, wij brengen het netjes weg. En we krijgen nieuw lood ervoor terug. En dat smelten we weer. En dan maken we eerst broodjes van. Dat zijn zulke rechthoekige plakken, zeg maar. Zoals je een goudklompje hebt, maken wij loodklompjes. En als we dan kogels gaan gieten, dan zeggen we zo'n loodklompje erin. En dan smelt dat. En dan kunnen we het weer gaan gieten. En dan kijk jij mee al? Hij heeft dat nog niet meegemaakt. Nee? Nee. Dat zal dit jaar voor het eerst dan zijn dat we
dat hij dat meemaakt. Nou, Alleen. je bent nu 12. Als je 16 bent, dan mag je echt onder de boom. Hè? Zin in? Ja. Ja? Ja, hij wil nu af en toe al, maar ik heb hem 1 keer onder het geweer gezet. Ik zei, nou probeer, ga maar eens kijken. En toen zit hij toch al zwaar, pap, dat geweer. Ja. Nou, die weegt 15 kilo Ja. en het is niet niks. Maar Dus, ik heb vorig jaar nog even geschoten in Meijel. Dat is leuk, man. Ja. Echt, is te gek. En Nee? het is echt een discipline. Ja. En het is natuurlijk een fantastische traditie. Ja, het is prachtig bij ons ook. En dan hebben we natuurlijk nog Fluus en Gertrud die wij onderhouden en waar we mee lopen. We gaan dit jaar ook weer in Och ja, dat doet het september. Akkermansgilde. Ja. In september gaan we nog een keer naar ergens bij Tilburg in de buurt. Hebben we een reuzenoptocht. En daar lopen we weer mee. Wat grappig. En, Ja, dat zijn die enorme figuren. Hoe hoog zijn ze? Fluas en Guntrud. Even denken, 1 meter of 4 denk ik. Zoiets. En die worden dus door 1 persoon gedragen. Met een juk op de schouders. En de een weegt 65 kilo, de ander weegt 60 kilo.